24 jaar geleden begon het jaar op de Nijstad in Ljouwert, de Friese regionale televisie. Hier in dit paan, hier boppen. Maar 3 mensen gaan we weer om en het viel als de dag van juster. Ja, nostalgie, mooie tijd, het werkje, liedsploegje, kon ook wel goed. Emoties soms heeg op, maar we konden ook wel heel goed met elkaar. En, ja, het werkje een mooi ding maatje, dat weet ik. Ja, pionieren en daardoor steen je soms ook wel eens alleenig. Hè? Dan ben ik heel bot zien werken. Ja, ja. En dat heb ik nou nog wel eens, dat ik denk, oh ja, als je dus iets nieuws begint, dan ben ik oren altijd weer op het zien. Ja, ik ging toen ik stief, weet ik nog wel. Hier gingen we een camera staan maar de Elfstedentocht. Om 's nachts al die mensen die hier op straat rond. De nacht van Ljouwert. De nacht van Ljouwert, hier weer wel in beeld. Gewoon live televisie, die doen we gewoon. Doe je de hele groep of doe je... Ik heb de hele groep erop, ja. Ja. Toen ben je geen Fries en wie is ik net Friestalig? Nee. Nou, het is wel een beetje vreemd. Van hem in het begin iedereen in de horen taal te horen spreken. Dus dat was wel even wennen. Alles wie naai, alles moesten wij uitvinden. Ja, dat joeg best wel stress. En ja, de meeste mensen hadden wel in die tijd wel eens even de Rut West. Dan moest je even komen. Geen gsm's, hè? Maar Geen gsm. Nee. Alles moest De zeggen met pieper. de pieper. Pieper, ja, mooi signaal. Ja, en Gerrit van der Veer, eindredacteur, vond alles belangrijk. Dus die piept altijd met noodsignaal onderwijs. Hier zie je het ik. Het genoemd is hier Pieter Zwart. Ja, daarachter heb ik vooral opslag, planning zie je het er. Ik weet de hele indeling nou wel. Hier zie je het een verslagjouwers, bureaus. En daar in de hoeken zie je het de eindredacteur die bepaalde wat we eraan moesten. Heel voorzichtig rennen. Tijdens de uitsturing. Alles weer hier in het studiootje hieronder. En dan tak, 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 tak. Ja, dat jaar is de uitsturing. En de mensen thuis dus ik. En dus ik thuis. dit was de studio. Hier kwam dagelijks de uitzendingen vandaan. En daar stond Youth. En daar stond het achtergrondprogramma Bob en Dat. En ja, daar hadden we onze dagelijkse uitzending. Het was, En waar is die stal? Ik stond altijd op deze plek. Dit was ook de plek waar de cameraman ook tevens opnameleider was. En nu telde je ook af. We beginnen met 3. Als ik nou hier weer sta, voel ik die spanning weer helemaal terug. En het in. Hier zie je een band, want we hebben 2 montage rond. Het is nou 1 grutte. En de squasje mantel staat er nog. Dus dit gaan we helemaal vertimmeren. Hier staan alle schermen van de regie en voor de montage om nooit te zien. En we zien het ongeveer op deze hichten waar die boekenkast nog staat. Dat we het meubel met alle apparatuur erin. Groene bij elkaar te krijgen. Ja, het stier wel, al maar lekker en brekken. En er gingen dus uiteraard dingen mis, maar het stier wel. En het wie nevens mij heel gauw inburgeren dat mensen om zo'n televisie een failloert. Dat wie er klaar. Morgen is Joet er weer nog een noffelijke jong.